Nu zijn jullie altijd bereikbaar. En zorg ervoor dat jullie deze telefoon de hele reis bij jullie houden. Envelop, envelop, waar zijn enveloppen? Eet de taart op voor 100 euro. Die hele taart? Dit was zo intens grappig. Jullie gaan ballonnen prikken. Nee, domme! Nee, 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 oefenen! Was dit je nou echt niet duidelijk? Er waren twee golden boys die gewoon maar liefst vier gouden ballonnen hebben geprikt. Jullie gaan aan de slag met het werk van twee beroemde Albanese fotografen. Legend, nice, Arno. The music instrument in your other arm. Like this? Ja. Glenn. Het rode scherm van Glenn hakte er flink in. De kandidaat die door Nederland het minst verdacht werd, zullen ze missen. De kans dat er in de finale 5000 euro uit de pot gaat, is dus kleiner geworden. Maar het risico bestaat nog steeds, zolang Everon in het spel is. En dus zit er maar één ding op. Flink veel geld verdienen voor de pot. En die mogelijkheid dient zich aan. Net als de mogelijke terugkeer van een machtig wapen tegen alle ingezette jokers en vrijstellingen. De zwarte vrijstelling. Wel in de groep dat er iets veranderd is. Glenn is natuurlijk weg, dus de dynamiek is anders in de groep. Maar we zijn ook allemaal wat meer naar elkaar toegegroeid. Er is ook wel een soort van rust of zo in de groep gekomen. Ik heb jou nooit gekend, wil weten wie je bent, wil weten wie jij bent. Wie doe niet? Ik heb een ding, ik kan met elk liedje meezingen. Maakt niet uit wat ik ook, maar dan moet je niet blijven. Misschien dat dat morgen weer helemaal anders is, maar vandaag voel ik een low back vibe. En we zijn ook vooral aan het genieten wat we om ons heen zien. De mooie natuur. En dan ineens gaat er zo'n hele zwerm vogels over het water. Dan is iedereen, oh kijk hoe mooi, geniet jongens, geniet. Het is echt een mooi moment. Dus ja, we pakken ook wel die momentjes met z'n allen. We liepen naar beneden en ik zag natuurlijk de katapults al staan en de netten. En toen dacht ik wel, oh, dit gaan we doen. Wat vet. Goedemorgen allemaal. Goedemorgen. Heb je al eens met een katapult geschoten? Nee. Ja, maar niet, maar niet zo groot. Niet recent. Met steentjes, hè, jij. De katapult wordt al sinds de oudheid gebruikt om projectielen af te schieten. Speren, kogels en vuurpotten. Nou, jullie gaan vandaag met minder dodelijke objecten aan de slag aan het grootste meer van de Balkan met ballen. Een bal in het grote groene doel levert 250 euro op. De kleine groene doelen leveren 500 euro op. En rood, min geld, dus mikgericht. Ik weet inmiddels hoeveel jullie van water houden. Dus jullie mogen het water in om de gemiste ballen terug te halen en om de doelen te positioneren. Oh. Jullie krijgen 20 minuten en ik wens jullie heel veel plezier. Dankjewel. Dankjewel. Dankjewel.
Cool, Rick. We hebben 3 schieters nodig, toch? Ja. Oké, wie wil er schieten? Hands up. Ik wil schieten. Beth, Eve ook. Dit vind ik toch altijd een interessant moment. Dat groepsproces, hoe dat gaat. En dat er sommige mensen zijn die direct zeggen, ik wil dit doen. Sommige mensen die direct dat willen doen. Ik vind dit de momenten waarop ik dan denk, nou, ik zie wel even hoe het gaat. Ik wil gewoon graag schieten. Ik wil ook. Mijn drietjes zijn schutters. Nee, even met het water in. Lea, dan loopt niet het water. Sorry, liever niet het water. Dan gaan jullie 3 het water in. Nee, dan gaan jullie 3 schieten. Jij hebt lang genoeg om ontslagen te maken bij het zwemmen. Ik kan wat water. Ik heb ook best wel balgevoel, hè? Ik dacht, ik wil overzicht houden. Ik wil op een plek staan dat ik iedereen in de gaten kan houden. En ook kan voelen hoe moeilijk het is om die katapult te bedienen. Dus ik dacht, ik moet ervoor zorgen dat ik of links bij de katapult sta of rechts bij de katapult. Thomas, Letitia en Evron. Die gingen dus schieten met die katapulten en de rest zou op verschillende niveaus in het water staan om al die ballen terug te krijgen. Ik dacht, ik wil in het water, want dan heb je overzicht over alle 3 de katapulten, wat daar gebeurt. En ik hoopte dat ik ook nog een joker zou vinden ergens bij een boot of zo. Hier is die! Daar komt hij niet. Jammer. Ik kwam goed! God zeg! 3 katapulten echt vlakbij een doeltje. Kan niet heel moeilijk zijn. Lekker, Thomas! Jongens, wat een machine zijn we! God nou! Ik zag al. Dit gaat niet goed komen. Proberen. Op een gegeven moment kwam Kim achter me zitten. En op een of andere manier, doordat zij heel veel kracht gaf, vloog die bal veel harder naar voren. Wat een stuiter! Kassa, €250 voor de pot. Die ballen kwamen op een bepaalde manier niet meer echt mijn katapult uit. Oh, fuck me. Oké, sorry. Ja, hij was het St. Thomas die zat echt. Ik denk dat die ging echt, dat ging gewoon niet goed. Oké. Van Arno, misschien kan jij inderdaad even wisselen met Thomas. Ik heb wel balgevoel. Ik kan mijn ballen iets doen. Ik dacht ook dat gaat me lukken. Jezus, Thomas, jongen, what the fuck. Arno zei, oké, laat mij maar even verluinen, water in. Ik wil even die bal erin. Dus ik voelde me al een tikje vernederd, een sukkel, maar geen blind water. Oké, Arno gaat die bal erin schieten. Oké dan. Niet gelukt! Lekker, Arno! Ja, veel beter, Arno. Ja, ja, één keer! En die bal kwam natuurlijk Arno's katapult niet eens uit. Helemaal niks. Kim, waar ben je? Ja, ja. Oh shit, nee! Ja. Nee. En het lukt me niet en het lukt me niet. Ja, dat is gewoon heel erg frustrerend. Niet goed in. Hij zit er niet goed in. Hij zit er niet goed in. Wat mij opviel was dat Letitia, ja, die had niet zoveel haast vandaag. Kom op, Letitia, jij kan dit tralala. Je was het gewoon allemaal op haar gemakje aan het proberen. Hila, breng je meer daar naartoe? Kan niet, hij zit vast. Zit hij echt vast? Ja. Het was dus de bedoeling dat ik een beetje de boot zou kunnen sturen. Maar dan is het ook de bedoeling dat Letitia de bal ver genoeg krijgt. Ja, oké, ik geef het op. Op dat punt kwamen we niet. Wow. Nou, zo, zo, zo,
zo nog een keer, ja? Waarom gaat Arno niet aan deze? Ja, Arno, kan je niet in het midden gaan? Arno, ga jij midden? Ja! Arno, ga jij midden? Ja, jij gaat in het midden, Arno. Ik kwam zeker 7-8 keer in de buurt. Hoppa! Ja, jij is er, Arno. Kijk hier. Vaak net te kort, er net overheen. Arno, je moet er even mee. Precies dit voor de laag. Laatste minuut, jongens. Heb tijd. Ik heb nog 20 minuten power bij. Yes. Oh, bijna. Arno, je moet er toch wel 1 in krijgen. Ja, ik denk het ook. Kom op. Bal. Kom op, dit is hem. Ik voel hem, dit is hem. En net de ene die exact de juiste hoogte en de juiste afstand had. En dat is denk ik het slechtste wat we konden doen, want vervolgens heeft hij dus raakgeschoten, maar raakgeschoten in het mingeld. Ja? Goed! Oké, mag ik alleen nog? Oké, dit wordt je lucky shot. Kom! Zo frustrerend dat je daar bezig bent en het lukt maar niet. Oké, dus je laatste schot, dit is de lucky shot. Zat het ding goed? €100.000 verdienen. Niemand heeft het echt goed gedaan. Echt niemand. Ik zag een team dat er langzaam maar zeker aan het inkomen is. Ik zag wat samenwerking. Er was een taakverdeling. Maar het bleef knap lastig. De wissel Arno-Everon, was dat nou zo'n slimme zet? Ja, want ik weet niet wat Everon aan het einde aan het doen was. Sorry, ik heb die 2,50 gemaakt. En Arno zeggen, heeft daarna min 2,50 gedaan. Dat betekent 0 euro. Nou ja, je hoort het. 0 euro. Helaas. Maar goed, er komen nog andere gelegenheden waarbij jullie geld kunnen verdienen. Dus succes daarmee. Tot dankjewel. Later. Thanks. Het was wel leuk. Ik weet niet wat Evel daar aan het doen was. Keihard werken. Laat u heel eerlijk zijn. Wat is het voor vlees? Ik weet het niet, maar het is heel erg lekker. En na zo'n opdracht wil ik gewoon even lekker eten. Ja. Even lekker eten. Even die energie weer terug. Dank man. Je hebt wel echt je best gedaan, hè? Ik ben blij dat je het ook eens gezien hebt. Ja, jawel. Ik heb echt gezien dat jij echt je best... Ik dacht dat jij in het water was geweest, maar dat was allemaal zweet. Dat was zweet. Echt zweet. Kom je van het Sahil af in je hoofd? Sahil zit erbij en kijkt ernaar en lacht ernaar. Ja. Maar hij doet ook niet heel veel om toe te voegen. Ik heb een paar nachtjes met hem op de kamer geslapen. Ja. Superleuke jongen. Ja, dat is hij ook. En super slim en super erudiet, weet alles. Maar hij zit de hele tijd opzichtig te mol. Ik had een beetje last van tunnelvisie op Sahil en Glenn. En nu Glenn weg is, heb ik tunnelvisie op Sahil. Dat is eigenlijk de stand van zaken op dit moment. Oh. Heb ik wat gemist? Ja, we hadden het over jou. Ja. Dus het is eigenlijk geen toeval dat je dat gemist hebt. Is het leuke dingen? Maar hij is weer terug, dus... Ik band nog het meest met Thomas. Maar Thomas is ook mijn mol. Ik weet niet hoe slim dat is, omdat ja, alles wat Thomas me zegt, ik geloof er geen zak van. Je bent een hele aardige guy, maar ik geloof je gewoon niet. Vandaag hoeft er niemand te mogen, dus ik hoef echt op niemand te opletten. Of Arno met zijn fenomenale gouden ballongevoel, waarmee hij de ene gouden ballon is te prikken, kon ook met zijn fenomenale balgevoel maar doet. Ja. Eentje in de min 250 schieten. Ja, nou niet te snel wegstrepen hoor, die Arno. Ik moet geen tunnelvisie hebben. Maar ondanks dat ik er volledig van overtuigd ben dat Sahil de Mol is, heb ik het ontzettend leuk met hem. Ik vind hem echt een hele lieve jongen. Zelfs al was hij de mol, dan was dat alsnog per ongeluk. Zeker, precies. Ja. Je kunt ook per ongeluk mollen. Maar jij weet het beter dan wie dan ook.
daar was dan de vervallen fabriek. Die is er altijd. En deze was nog vervallener dan voorgaande jaren. We lopen met z'n allen een terrein op, een beetje een vervallen plek. Er staat een oude loods. Een helemaal overgroeide, kapotte ruïne van een fabriek. De core van The Walking Dead. En het was gewoon direct zo heel erg mysterieus. En wie is de modderig? Hallo allemaal. Hey. In de hal hiernaast van deze oude kabelfabriek staan geldkisten. Voor ieder van jullie één. Te openen met een vingerafdruk. Maar er lopen hier ook wat oud-werknemers rond die jullie maar wat graag willen uitschakelen. Het is tijd voor een lasergame. Ja! Yes! Laseropdracht. Dat vinden wij natuurlijk allemaal heel erg geweldig. Jullie gaan zo in groepjes van drie het speelveld in. Op zoek naar je eigen geldkist. Ieder van jullie heeft twee levens. En elk groepje kan twee extra levens vinden. Het is de bedoeling dat je het geld vindt en mee terugneemt naar de basis. Dat is hier. Maar ben je twee levens kwijt, dan ben je ook je geld kwijt, lig je uit het spel. Totale speeltijd is 45 minuten. Jullie mogen zelf groepjes formeren en de volgorde bepalen. Heel veel plezier. Ja. Ik wil bij Freek. En Evron. Check. Wij moesten groepjes maken en echt voordat ik met mijn ogen had geknipperd, waren de groepjes al verdeeld. Dit is nog nooit zo snel gegaan. 3-3-3. Ja. Gaat het worden? Ik was heel erg blij, want ik heb Kim al een beetje in de gaten gehouden. Dus ik dacht, ik wil nu mijn ogen wat meer in de buurt hebben van Sahil. Nou, mag ik toch nog één dingetje voorstellen? Ik zou toch even graag willen wisselen. Hoezo? Nou, ik vind dat er een jongen bij moet. Waarom? Gewoon genderneutrale... Ja, genderneutraal. Leuk dat je het maskeert als... Hey, met de man in het team heeft het meer slaagspercentage. Maar ik snap je, Kim. Ik zat met Hila en Welmoed opgescheept. Maar mijn plan was natuurlijk juist om niet bij Hila te zitten. Want Hila en ik delen alles met elkaar. Welmoed staat helemaal niet op mijn lijstje als verdachte. Dus ben ik ook niet in geïnteresseerd. Ik wil bij die andere groepjes. Arno, wil jij wisselen met mij? Nee. Sahil? Nee, ik eigenlijk ook niet. Nee? Ja, sorry Kim. Wij kunnen wel even ruilen, ja. Uiteindelijk vond ik het wel fijn, want ik vind Kim altijd nog verdacht. Dus die kan je dan beter een beetje dichtbij houden. Ja, tijd loopt. Go. Ik had mijn strategie uitgedacht. Laten we het opsplitsen. In drie delen. Dan kunnen we ook voor de rest kijken waar die doosjes liggen. En dan kunnen we alles proberen. En dan weet je in ieder geval welk doosje je hebt gehad. Ik voelde me echt een soort van Lara Croft met dat pistool zo. Het was heel erg rokerig, mistig. Dus je zag niet superveel. Dus je zag ook niet direct waar de geldkistjes waren. Er zit je een zwart kistje. Groen wiel. We hadden contact met elkaar via de dat. Tevens ging dat naar de thuisbasis. Hier is een parkiertje. Nog een kistje. Op basis van de informatie die wij konden doorgeven op de porto's, konden zij een platte grond tekenen. Ik heb niks gezien, ik heb nog niks gezien. Hé, hey, of je kan wegrennen, of je kan er naartoe rennen. Bonus in het spel, er zijn per team nog twee extra levens te krijgen. En die krijg je dus door op de rode knop te drukken. Jongens, Thomas, waarom Thomas? Jongens, leven. Ik hoor je van leven. Nee, ik zie geldkistje. Ik kwam bij mijn eerste geldkistje aan en ik probeerde mijn vingerafdruk. Deed het niet. Oké. Jongens. Wat ik zwaar irritant vond, is dat ik heel graag wilde luisteren wat er gecommuniceerd werd. Maar ik verstond gewoon niks. Ik denk dat we pas moeten kunnen tekenen als zij terug zijn. Ja. Ze samen moeten tekenen. Want dit schiet echt niet op. We horen ze niet. Ze praten heel weinig. En als ze praten, hoor je ruis. Thomas, heb jij het geprobeerd bij deze? Het waren 9 kistjes.
individueel voorzien van een slotje wat reageerde op slechts de vingerafdruk van één kandidaat. Ja. Ik heb geld. En toen ging het kistje open. Geld eruit, in de zak. Wat ga je er doen? Naar de uitgang. Kijk, maar rustig nu, hè, ja. Want je wilt niet worden afgeschoten. Ga jij aan de binnenkant? Ja. Okay. Aan de binnenkant, wacht. Ja. Hier wachten. Zij commandeerde mij rond als een volleerd generaal. En het werkte heel goed. Jongens, we gaan hier achter dit ding zitten, ja? Geef het maar. Wat dat betreft was het gewoon teamwork. Het was generaal Welmoed en pak ezel van Luin. Oké, naar het volgende wiel. Ja, en ik denk dat je nu in één keer naar de uitgang kan. Okay. Ja, doe maar. Ik vond het wel heel sneu dat ik zo kort had gelasergamed. Want ik wou echt nog wel schieten en meer kistjes vangen. Maar goed, take one for the team. Even rustig goed nadenken. 210. 210 euro. Oké, okay, wie houdt erbij zitten? Money in the bank. 210 euro, lekker. En toen bleven Welmoed en Hila een hele tijd weg. Ik zie de kistjes niet, jongens. Wat die natuurlijk aan doen waren. Want dat had, ik denk, iedereen wel bedacht. Ik ook. Je gaat erin en dat geld kan maar gestolen worden. Ik ga jokers of een vrijstelling zoeken. Hoe kan dat nou? Stond er ineens zo'n schutter. Hila, je moet me komen. Ik zit opgesloten. Kut. Heb jij nog een slotje gezien? Ik heb zwart. Daarachter zitten allemaal slotjes, maar kon ik van mij niet vinden. We gaan samen, ja? 1, 2, ja. Oh. Zie daar achter dat laatste ding zitten. Ja, hij is weg. Kom. Oké, rennen nu. Oh, hier. Ik denk dat ik wel 8 geldkistjes heb geprobeerd. Nee, oké, volgende. Waar is alvast de volgende? Maar het mocht niet baten. Dit is wel het derde soort. Nee. En de volgende. Ah! Uiteindelijk werd ik dus neergeschoten, helaas. De bedoeling is dat je wegrent, Hila. De bedoeling is dat je weggaat. De bedoeling is niet dat je iemand... Ja, ook wel dat je hem afprobeert te schieten. Maar het is ook de bedoeling dat ik voor de kistjes ga. En niet voor de tegenstanders afschieten. Want die komen heus wel weer terug. Er zijn er meerdere. Ik zou eerst al die slotjes proberen, want hier zit... Ja, dat snap ik, maar dit is het einde. Ja, ik kon op een gegeven moment niks meer vinden. Ik ben niet naar achter gelopen. Nee. Welke kistjes heb jij geprobeerd? Ik heb ze bijna allemaal geprobeerd. Ik kreeg maar alle zilveren slotjes die ik kon vinden, die heb ik niet overgekregen. Oké, zullen wij? Yes, lekker jongens. Okay, guys. Vervolgens is de beurt aan Kim, Frey en ik. Ja, Kim was er helemaal opgekleed, alsof ze wist dat we dit gingen doen. Eigenlijk wilde Kim heel graag in de gaten houden, maar het lukt gewoon niet. Iedereen gaat toch hun eigen gang. Binnen no time was ik ze ook echt kwijt. En had ik zoiets van, nu ga ik het nelen. Dit is helemaal mijn ding. Die stond te stuiten. Die zit gewoon in haar eigen G.I. Jane film. Dus die gaat. Ik heb er één gemaakt. Eentje dood. Hij doet het niet. Dit is niet mijn kistje. Tresia, hoe kan het zijn dat ze zo ineens zo snel is afgeschoten? Zij keek ook heel erg hiernaar uit. Dit is helemaal haar ding. Lekker gedaan, Frey. Nee, dat ik zo snel af ben, kan echt niet met mezelf leven nu. Je hebt geen jokers. Ik heb al 4 kistjes gehad, ik heb geen. Jongens, ik ga een leven pakken. Oké, ik heb mijn 4 kistjes gehad. 6 of zo gehad. We staan allemaal heel dicht bij elkaar. Ja, ik heb hem doodgeschoten. Jongens, dit kan toch niet? Het is weer niet mijn kistje. Weer niet mijn kistje.
shit, je verliest wat, je verliest wat. Ik heb alle kistjes geprobeerd, even nog. Ik zweer het, ik heb wel 8, 9 kistjes uitgeprobeerd met mijn vinger. Wacht. Ga weg. Ga er gewoon op af, kom met z'n allen. Ik zag niet wie mij neerschoot. Ik zag niet waar, hoe. Het was gewoon over. Best wel frustrerend eigenlijk. Hij gaat niet open. Oh, dit is zo fucked up. Het is zo gek, als je daar bezig bent, heb je eigenlijk geen besef van tijd. Een minuut lijkt eigenlijk al 10 minuten. Dus op een gegeven moment moet je toch wel een soort van afweging maken van... ga ik nu toch verder op zoek naar mijn kistje? Of ga ik terug? Ik ben blij dat ik eigenlijk die keuze zelf niet had hoeven te maken, want ik ben op een gegeven moment afgeschoten. Heb jij wel je kistje? Nee, ik ook niet. Wat is er gebeurd? Hoeveel kistjes heb jij geprobeerd? Ik heb echt zo'n beetje alle kistjes geprobeerd. Ja, ik ook. Hey, heb je tips voor ons? Het is chaos. Chaos. Toen waren wij aan de beurt, Sehiel, Lea en ik. We hadden een toptactiekje bedacht. We gaan meteen rechts. Eén zoekt zijn kistje, de andere twee beschermen. Kom hier. Afspraak rechtdoor. Het eerste doet, gaat hij naar links. Ik zie niemand. Ik dacht ook, kan ik links en rechts terwijl zij kistjes lopen zoeken, overal een beetje neus of er wat te halen van. Zie je een kistje ergens? Waar? Ik zie een kistje. Oh, deze open, deze van ja, Thomas. Is van Thomas. Ja. Ik zie daar iemand. Ja. Ik heb hem geraakt. Oh, ik zie daar, rechts. Ja, ik heb hem geraakt. Wacht. Oh, ik zie daar iemand. Oh, jongens, ik heb hem al. Letitia heeft hem. Gaat iemand naar de schermen? Jongens, ja, ik heb goud gevonden. Je moet er met me mee. Mijn lieve vrienden, die kennen mij als de lasergame koningin. Daar is hij. Ik heb hem. En dan ben ik gewoon even niet meer dat lieve meisje. Ik heb hem. Deze motherfucker zit hier op. Sehiel, waar ben je? Ik ben hier, bro. Oké. Er zit daar aan de andere kant eentje. Daar heb ik een fucking persoonlijke vete mee. Jullie zijn allemaal Sjaak. Want ik ben Kaolo Hart in lasergamen. Kom hier. Andere kant. Niet rennen voor mij, jongen. Dat ben ik ook niet. Shit. Dus ik zocht jokers, vrijstellingen. Kijken. Helemaal niks. En vervolgens zie ik een boef aankomen en ik wil hem schieten. Is het Sehiel? Ah, damn it. Ik heb één leven, ik ben kwijt, bro. Ben ik dit niet? Dit ben ik niet. Ik vond mijn kistje, geld gepakt, vet. Ik dacht, oké, zou ik nu teruggaan en het geld afleveren? Maar dacht ik, nee, Arnaud is still in the field. Moet hij Jan ook in de gaten houden, dat hij naar links moet zijn. Shit. Ben jij dat, bro? Geraakt, maar waar? Ik ga je wreken, bro. Ik ga geld halen aan de andere kant. Got you. Waar is die rode knop? Daar is de rode knop. Shit, doe dit ik niet meer! Ik heb ze allebei gekild! Knal op die rode knop, dan zou je meteen op het scherm van je gun moeten zien. Extra leven erbij en er komt niks bij. Kortom, daar heeft iemand al 2 keer op die knop gedrukt. We gaan vast een hele hoge pot krijgen. We hebben meer dan 3400 euro, zei ik. Ja, en jij hebt nog geld achtergehouden natuurlijk bij de eerste opdracht. Nou, waar kwam dat nou ineens vandaan? Ik had geld in mijn zak. Ja. Heb jij ook nog geld dan? Nee, ik heb het ingeleverd. Ja, ik toch ook?
Oké, okay, ik ook. We gaan vannacht checken. Zullen we vanavond even tassencontrole bij Kim doen? Jij blijft met je poot van mijn spullen af. Zo, met je bek. The game is on. Iemand nog een gun? Ja, dankjewel. Ik ben sneller vanaf. Giel, ja, achter die tweede wiel is hier. Okay. Niet te dicht bij elkaar, niet te dicht bij elkaar. Oké, okay, cool. Dit is gelijk mijn auditie voor elke actiefilm die in volgend jaar gemaakt wordt. Kut! Kut! Alle regisseurs, holla at your boy. Ik kom eraan. Bang, bang, bang. Woo! Ik heb de money. Ik heb de money. Come back. Ik zit met dat geld. Ik ben best ver. Ik heb maar één leven. Nu het geld terugbrengen. Let's go. Rennen, rennen, rennen. And you will know. My name is the Lord. Het was op dat moment Butch Cassidy en de Sundance Kid. Eén leven, één missie. En go. Rennen, Jim. Zalom, zalom. Martin Lawrence, Will Smith, Tom Cruise, amateurs, jongen. Het zijn Arno en Sehi in the motherfucking building. 210 wederom. 210. 310. Schat, jij hebt meer geld eruit moeten halen. Ik heb 100. 210, 220. En Sahil had er weer 100. Had jij 100? Ik had 210. Ja. Heb jij 100? Ik had 120. Er zit niks meer hier. En Sahil 100. Heb je het onderweg weggegooid? Nee. Ik vraag me af of Sahil wat geld had opgegeten. Dat bedrag verschilt wel heel erg met de rest. 740 euro. Hallo? Hallo. Hoi, ik. Ja. Ja. Wat is de opbrengst? Het is 740. 740 euro in de pot. Gefeliciteerd. Het hadden er 2000 kunnen zijn. Maar goed, hè? Het kleine niet eert. Het had ook nul kunnen zijn, net zoals vanochtend. Nee. Had ook kunnen zijn, inderdaad. Hila, pas er maar goed op. Oh? Morgen wordt een spannende dag. Dus doe een beetje rustig vanavond. Oké. Dankjewel. Tot morgen. Tot morgen. Morgen. Het was een lijpe intonatie. Ja, moet ik ermee slapen? Zullen we kussen? Moet ik het op mijn lichaam tapen? Ik zou het doen. Ja? Ja. Hila, klopt het dat jij nog steeds de penningmeester bent? Zeker. Wat is dat? Dit is de pot. Oké. Vastgetaped. Vastgetaped en wel. Maar dat betekent dat jij bij de volgende opdracht geen kans maakt op een vrijstelling. Jij mag die kant op. Oh, my girl. Bij de volgende opdracht maken jullie wel kans op een vrijstelling. Maar weet wel,
dat de mogelijkheid bestaat dat Hila een zwarte vrijstelling bemachtigt. Ah. Tot zo. Oké. Rick legde ons uit dat wij allemaal kans zouden maken op een groene vrijstelling. Maar we weten ook dat Hila kans maakt op een zwarte vrijstelling. En dat is net baas boven baas. Want haar zwarte vrijstelling doet onze groene vrijstellingen, onze eventuele groene vrijstellingen, teniet. Hila, bij de volgende opdracht kunnen jouw medekandidaten 6.000 euro verdienen. Maar ze kunnen ook een andere keuze maken. Ze zouden kunnen kiezen voor troeven. En als ze elkaar vertrouwen, kunnen ze maximaal 8 vrijstellingen binnenhalen. Voor iedereen, behalve voor jou. Ik heb ook een keus voor jou. Jij hebt de mogelijkheid om de zwarte vrijstelling in het spel te brengen. Die zit in 1 van deze 4 enveloppen. Jij mag zo 1 envelop kiezen. En is de kans 25% dat je de zwarte vrijstelling kiest. Maar ik heb een aanbod. Voor 500 euro uit de pot haal ik 1 envelop weg. Dan is de kans 33% dat je de zwarte vrijstelling pakt. En voor nog een keer 1000 euro haal ik 2 enveloppen weg. Dus 1500 euro in totaal. Oké, dan doen we dat. Jij koopt 2 enveloppen weg? Ja, want ik ben bang dat ik anders vanavond de groep moet verlaten. Dan haal ik nu 2 lege enveloppen weg. Ja? Dan mag je nu kiezen. Deze. Alsjeblieft. Dankjewel. Dan mag jij je nu klaarmaken voor test en executie. Mag die kant op. Dankjewel. Letitia, Freesia, bij dit duel kunnen jullie allebei een vrijstelling verdienen. Als je die elkaar tenminste maar gunt. Of heb je liever voordeel op de ander? Jullie staan aan weerszijden van een vrijstellingenroute. Straks heb je die zak zand in je hand. Zodra ik het zeg, stap je op het vak 1000 euro. Ik geef aan wanneer de tijd begint. Je blijft 30 seconden staan. Als die 30 seconden om zijn, zeg ik dat. En mag je naar het volgende vak. Naarmate de route vordert, wordt jullie onderlinge vertrouwen op de proef gesteld. Want op elk moment, tijdens die 30 seconden in zo'n vak, mag je je zak zand laten vallen. En dan win je hetgeen dat op het vak staat waar je op dat moment bent. En de ander vertrekt met lege handen. Mocht het zover komen dat jullie allebei in het middelste vak stappen, dan winnen jullie allebei 1 vrijstelling. Jullie mogen nu 1 minuut overleggen. Jij vertrouwt mij toch? Ik vertrouw jou niet helemaal. Oké. Maar ik weet dat je heel fanatiek bent. Dus ik ben heel erg benieuwd, wat zou jij willen? Ik wil voor allebei een vrijstelling gaan. Ja. Hoe kan ik jou geloven en vertrouwen? Blijf me gewoon aankijken en dan weet je wat ik doe. Freesia is een hele goede kandidaat en ik moet haar in de gaten houden. Want zij ziet veel. Ze is zo fanatiek. Ze is zo duidelijk met alles schrijven in haar boekje. Dus ze is een goede tegenstander. We mogen de zak zand pakken.
Stap in het eerste vak van 1000 euro. De tijd gaat nu in. Rick had uitgelegd, je zet een stap naar voren en dan gaat de tijd lopen. En dan heb je 30 seconden om die zak te laten vallen. Laat je hem vallen, dan verdien je waar je op dat moment op staat. Maar ja, ik wil hem natuurlijk zo lang mogelijk vasthouden totdat we allebei een vrijstelling hadden. Alleen ik moet er ook op vertrouwen dat Letitia dat ook doet. De tijd is om. Stap in het vak 1 joker. De tijd gaat nu in. De 30 seconden zijn om. Stap in het vak van de 2 jokers. De halve minuut loopt nu. Stap op de 1500 euro. Ik heb niet getwijfeld om voor geld te gaan. Een groene vrijstelling is zoveel waard. Maar natuurlijk, omdat je de tijd hebt, dat is de hele mind game, ga je toch nog wel even denken. Toen dacht ik, is het handig om die 3 jokers te pakken? Bij die 3 jokers heb je toch wel iets dat je denkt, ja, dit is ook wat waard. Want ik kan 1 joker deze week inzetten en 1 joker volgende week. Het geeft in ieder geval veel macht. Stap in het vak van de 3 jokers. De tijd gaat nu in. De tijd is om. Stap op het vak van de vrijstelling. Als je nu je zak zand laat vallen, heb je mogelijk een voordeel bij de executie. De tijd gaat nu in. Het vak voor het middelste vak staat 1 vrijstelling. En als ik die pak, dan wist ik natuurlijk dat Letitia er geen had. Toen dacht ik, ja, wil ik hem zo hard spelen? De tijd is om. We mogen nog 1 stap zetten. En jullie hebben allebei een vrijstelling. Gefeliciteerd. Heerlijke intense lippen. En dan pak je elkaar even vast. En dan weet je, oh, ik heb een kandidaat gevonden. Geen mol. En ik heb een heel mooi groen schijfje verdiend. Eitje toch? Het is een no-brainer, Eve. We gaan helemaal naar het eind. Met een zakje in ons hand. Ik beloof het. Ik zit op jou, Thomas. Dat motiveert mij om jou te naaien nu. Dan gaat Eve ons met lege handen naar huis. Daar is een win-win situatie. Dan gaan we voor de win-win. We gaan voor win-win, oké. Okay. Ga in het vak staan van de 1000 euro. De tijd gaat nu in. Hij vertrouwt mij niet. Dat kan betekenen dat hij mij zal naaien. Dus wat zal hij gaan pakken en waar moet ik hem in voorstellen? De 30 seconden zijn voorbij. Ga naar het vak 1 joker. De tijd gaat in. Vertrouw ik hem, vertrouw ik hem niet, vertrouw ik hem, vertrouw ik hem niet. Maar ik dacht, nee man, we gaan voor die groene vrijstelling. Stap in het vak 2 jokers. De tijd loopt. Tijd is om. Het volgende vak, 1500 euro. De halve minuut gaat nu in.
Het was gewoon echt één grote mindfuck eigenlijk. Want je weet gewoon niet of Hila een zwarte vrijstelling heeft of zij het in gaat zetten. Eigenlijk weet je helemaal niks. Jullie mogen naar het volgende vak. Drie jokers. De tijd gaat nu in. Ik kreeg de belofte niet teruggeven. Zie je? Ik was bang. Gefeliciteerd. Je hebt drie jokers gewonnen. En Evron, jij vertrekt met lege handen. Ik ben er wel een stuk van, ja. Hij zegt het net nog. We gaan ervoor, Eve. En bam, hij liet het meteen vallen. Niet eens een seconde tussen laten. Ja, I'm confused, man. Ik ben echt goed in de war. Ik ben nu voor mezelf gegaan. En ik probeer mezelf te zeggen, dat is goed. Strategisch correcte beslissing. Is het ook, maar ik heb ontzettend een knoop in mijn maag nu. Of we gaan voor geld, of we gaan voor allebei een vrijstelling. Volgens mij zijn dat de opties, toch? Oké. Okay. Butch Cassidy, wie ben jij? Butch Cassidy of de Sundance Kid? Jij wil de Sundance Kid zijn. Ik ben de Sundance Kid. Ik ben Butch Cassidy. Jij bent Butch Cassidy. Duidelijk. Ga op het vak van 1000 euro staan. De tijd gaat nu in. Stap op het vak van 1 joker. Jullie hebben 1500 euro voor de pot verdiend. Yay. Gefeliciteerd. Ik denk dat de kans best wel groot is dat Hila de zwarte vrijstelling heeft. Dus ik dacht, het heeft niet zo heel veel zin om voor een troef te gaan. Want die troef kan zo worden weggespeeld door Hila. Stap in het vak van de drie jokers. De halve minuut gaat nu in. Toen ik op die drie jokers stond, ik dacht, dit is eigenlijk de meest strategische plaats. Drie jokers en dan vlieg ik door. Je probeert toch iets te lezen in zijn blik. En ik probeerde hem ook met mijn ogen vertrouwen te geven. Vertrouw me, ik ga jou niet erbij naaien. Stap in het vak van de vrijstelling. Tijd gaat nu in. De tijd is om. Jullie mogen nog één stap zetten. Gefeliciteerd. Allebei een vrijstelling. Dankjewel. Merci. Maak je klaar voor test en executie. Will do. Het is tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het gedrag van de mol. Degene met de meeste fouten moet het spel verlaten. Behalve de mol. Die hoeft nooit naar huis.
Mijn verdachten zijn nog steeds nummer 1 Sahil. Ik weet echt niet wat ik anders moet denken van die meloot. En Arno voor zijn sluwheid. En dan maar vanwege gebrek aan duidelijkheid Kim Lian er ook bij. Wel moet vanaf de eerste test is zij mijn voornaamste molkandidaat. Bij de laseropdracht heeft Welmoed geen geld ingebracht. Mollenstreek. Maar er waren 4 anderen die dat ook niet hadden gedaan. Ik moet niet in die tunnelvisie op Welmoed blijven. Ik ga spreiden over Thomas, Sahil en Kim. Ook moet ik zo zien te spreiden dat ergens er nog wel een paar vragen ook op Hila zitten. Bij de laseropdracht is ze bij alle kistjes geweest, zegt ze. Maar is geen enkel kistje opengegaan. Ik heb mijn vizier de afgelopen dagen op Thomas en Freesia. Ik weet niet waarom. Ze is zo fanatiek dat ik het bijna niet kan geloven. Maar het is ook eigenlijk een beetje too good to be true. Het lukt me gewoon niet om mijn ogen van Sahil af te halen. Het is niet slim om alleen op hem in te zetten. Dus ik ga Kim nog een beetje meenemen. Maar voor mij is Sahil toch echt, echt de mol. Mijn gevoel zegt dat ik hem niet moet inzetten. Maar oh, dadelijk ben ik die domme die dan nu weggaat. En dan met een vrijstelling in haar zak. De meeste vragen zet ik op Thomas. En gewoon puur voor de zekerheid. Kim, ze is zo'n mysterie voor mij. En ik vind het zo irritant. Ik heb die vrijstelling voor mijn gevoel niet nodig. Omdat ik zo zeker van mijn zaak ben. Everon heb ik vanaf dag 1 opgezeten. En ik heb gewoon een soort van, ja, en nu zal ik wel weer zweverig klinken, maar ik heb gewoon, denk, een lijntje met het universum. Ik krijg gewoon af en toe dingen binnen en denk, nou, dit is gewoon te toevallig. Ik hoorde zelfs Michael Jackson vanmorgen op de radio. Everon, Jackson, Michael, hoi. Maar goed, ik kan het negeren, al die dingen. Of ik kan er iets mee doen. Thomas heeft me net genaaid, dus daar blijf ik op. Als Thomas echt de mol is, dan wil je overkomen als een hele fanatieke kandidaat. En dan laat je hem inderdaad vallen. Ik had waarschijnlijk ook hetzelfde gedaan. Sahil begon heel erg als een soort van vrolijke, joviale jongen die met iedereen contact maakte. Soms speelt hij superdom, zegt hij, ja, wie stond waar? Dan denk ik, ja gast, jij weet zelf alles. Wat kom je aan mij vragen? Wat kom je doen? Ik ga mijn vrijstelling niet inzetten. Ik denk dat die veel meer waard is verderop. En ik hou wel van een beetje risico. Wie niet waagt, wie niet wint. En ik hou van winnen. Het zal jullie niks verbazen dat er vandaag troeven in het spel zijn gekomen. Sommigen van jullie hebben die ingezet, anderen niet. En misschien is er wel een zwarte vrijstelling in het spel gekomen. Die zou alle ingezette troeven, jokers, vrijstellingen, waardeloos maken. Hila, eerder vandaag heb ik jou een aanbod gedaan. Voor geld uit de pot kon jij jouw kans op een zwarte vrijstelling vergroten. Ben jij op dat aanbod ingegaan? Ik ben op dat aanbod ingegaan. Hoeveel geld had jij over voor de kans op een zwarte vrijstelling? 1500 euro. 1500 euro. Ik denk dat iedereen dat gedaan zou hebben. Laten we daar heel eerlijk over zijn. En heb jij die zwarte vrijstelling bemachtigd?
Dat betekent dus dat alle troeven die jullie vandaag ingezet hebben, niets meer waard zijn. Laten we kijken wat dat betekent voor de testresultaten. Ik begin bij jou, Hila. Het was niet voor niks. Wow. Gefeliciteerd. Dankjewel. Everon. Door. Letitia. Arno. Gefeliciteerd. Welmoed. Shit. Ja. Jammer. Dankzij Welmoed hebben we trouwens nog wel wat geld in de pot gekregen. Echt waar? Heb jij geld in de pot gespeeld? Ja, jullie niet. Ik denk dat we haar met z'n allen wel heel erg gaan missen. En daarbij, Welmoed gaf altijd wel informatie. Welmoed vertrouwde ik wel. Zij hield gewoon niks achter of zo, weet je. Ze was van, ook even kijken in mijn boekje. Oké, nee, die stond daar. En dat was wel heel fijn. Dat voelde heel erg oprecht. Welmoed. Ja. Het is er misgegaan. Ik heb er niet echt een antwoord op. Ik weet het niet. Had je die niet de goede mol in het vizier? Nou, blijkbaar niet, hè. Of het is zo'n fanatieke groep die het nog beter in het vizier had. Nee, ik weet het niet. Geen idee. Doen we dit? Ja, ik doe het sick. De music instrument in die andere arm. Jongens, welkom bij de extra uitzending van Op 1. Oké, ik ga hier rechts richting het geldkistje. Hoe kijk je terug? Ik vond het prachtig. Ik vond het een supermooi avontuur. Ik heb echt leuke dingen gedaan. Hele leuke, lieve mensen ontmoet. En ik vind het jammer dat het is afgelopen. Echt heel jammer. Ik heb nog iets voor jou. Deze is van de mol. Nou. Voor jou. Kijken of ik aan de boodschap wel kan zien wie het is dan. Ja, wie weet. Ik zie je nog. Tot ziens. Dankjewel. Dag Welmoed. Dag. Dag, jullie bedankt. Jullie duo-partners staan zometeen daarboven in de toren. Krankzinnig hoog. Gespeeld. Alles staat juist zo. Kom, sorry, je moet echt minder lief zijn. Kom. Eterdiscipline. Kennis is macht. Op wie zit jij? Ik snap het niet. Ik dacht, volgens mij is dit niet de bedoeling. De mol is in ons midden.